Hoek van Holland was de eerste plek in Nederland waar het vandaag warmer werd dan 25 graden. En dus sprake was van een regionale hittegolf. De derde dit jaar, en vooral heel opmerkelijk, omdat hij nog in september valt. Daarna volgden nog een paar meer weerstations. Ook vandaag weer strak blauwe luchten en hoge temperaturen. Maar niet overal was een strak blauwe lucht zichtbaar. Het heeft al een paar dagen niet geregend, weinig wind gestaan, dus vervuiling is zich aan het ophopen in de atmosfeer. En dat zorgt af en toe een beetje voor dit soort heijige luchten, zoals we ook op de foto zien. Tijdens het weekend nog weinig tot geen verandering, met een paar kleine uitzonderingen. Er ligt nog steeds een hoge drukgebied ten oosten van Nederland. Houdt bewolking over het algemeen op afstand. Maar vooral op zaterdag zien we wel dat wolkenvelden boven de Noordzee wat dichter bij ons land in de buurt komen. En met een beetje pech ook de kustgebieden bereiken. Dus als je zaterdag naar het strand gaat, toch wel iets om een beetje rekening mee te houden. En hoe verder je naar het oosten komt, hoe minder bewolking er aanwezig is. En dus een strak blauwe lucht zichtbaar. Op maandag zien we voor het eerst weer wat buien in de wereld. Tevoorschijn komen. En dat gaat ook wel impact hebben op de temperatuur. Maar eerst nog maar eens even naar het weekend kijken. Want zaterdag hebben we met een zuiden-tot-westen-wind te maken. En dat zorgt voor iets lagere maximum-temperaturen. In het binnenland 28 tot 31 graden meestal. Maar vooral op de stranden door die wind vanaf zee 25, 26 graden. En met een beetje pech, dus ook wat wolkenvelden waar je tegenaan kijkt. Nou, op zondag hebben we al met minder bewolking te maken en kan de temperatuur ook weer wat hoger uitvallen. Dan gaan we naar 29 tot 31 graden. Op maandag zagen we die buien in de modelverwachting tevoorschijn komen en dat heeft ook impact op de temperatuur. Vanaf maandag echt wel een flinke daling. Gaan we terug zakken richting 20 graden en dan blijft er ook nog wel kans op een paar regen of onweersbuien. Dus dit weekend nog droog, zonnig en warm en daarna kans op buien met lagere temperaturen.